Ik moet mijn mond niet branden. Ja. Oh, die is wel lekker. Ja, ik zal het maar neerleggen, want dat is een beetje... Zo'n 400 deelnemers doen hier vandaag in Sint Maartensdijk mee aan de 9e editie van de Kommetje-Snertocht. Een wandeltocht door het Tolse landschap met als beloning, misschien raad je het al, een kommetje snert. Waar doen jullie het nou voor? Voor de snert of toch ook wel voor de gezelligheid? Gaat in de snet. Gaat dit goed komen? Nou, dat hoop ik. De vrouwen die de weg moeten weten. Dat... Altijd mee bij ons. Zij is onze reisleidster. Nou, dat denken ze. Maar sinds dat ik mijn bril... Ik heb een bril nodig. Jullie hebben de start gevonden. Ja, dat is al heel mooi, toch? Hoeveel kilometer gaan jullie doen? 15. 25. 25? Ja. Hoe laat komt hij weer terug dan? Nou, een uurtje 4. Het is hier linksaf. Nou, mooi. Is dat links? Ja, en daarna weet ik het niet meer. Dat schiet lekker op. Dit is even de goede richting, hè? Dat is handig. Dat is belangrijk. Ga je goed beginnen. Anders dan loop je straks 35 kilometer en dan... Dat is niet de bedoeling eigenlijk. Nee, 15 vinden we... Oh nou, dat vind ik ook wel genoeg. Ja, ik ga niet dat ik mee ga doen ook überhaupt. Nee, ik blijf lekker hier. Voelt, hè? Kijk, die cameraman snap ik. Hij 15 kilometer. Ik denk nog wel op. Ja, Olaf wordt wel vaker begrepen dan ik, maar dat is een ander probleem. We hebben veel te kletsen. We zien elkaar de hele week niet. En dan zin in de snert aan het einde, toch? Dat is het lekkerste van alles. Hè? Doen jullie het nou daarvoor? Nee, maar het speelt wel mee. Het is wel een goede lunch. Nou Peter, hier gebeurt het dan. Ja. Hier ben je waarschijnlijk al een aantal dagen mee bezig, of niet? Ja, heel de week zo een beetje zijn we toch het schoonmaken, opzetten, bakken. En de spekjes en zo gaar maken. Ja, en dan krijg je zoiets te zien, hè? Zo, Keteltje vol. jee, maar hoeveel liter heb je nou gemaakt? En meestal doe ik 80 liter. Oké. 80 liter, ja. En voor die 80 liter heeft Peter nodig 20 liter water, 10 kilo splitterwten, 8 breien, 8 winterpenen, 5 kilo uien, 2,5 kilo aardappelen, 2 knollen, een bos selderij, 15 rookworsten, 10 kilo buikspek, een snufje zout en een beetje sambal. En is dit nou de perfecte snert? Ja, ik denk het wel. Maar dan moet hier toch dit ding erin staan, toch? Straks komen ze natuurlijk die keteltjes vullen Ja. voor de dingen. En dan moet het wel door de kraan kunnen. Ja. En als dat nou te dik is, loopt het niet. Nee, dat is een beetje het punt. Dat is meer praktisch Dus gezien. het is een beetje fijner dan normaal. Hey, maar pure maai natuurlijk, het moet in die keteltjes. En dan kun je het beter verwerken. Maar sta jij nou bekend om deze snert? Is dit nou jouw specialty, zeg maar? Nou ja, als ik zie in de winter hoeveel ik maak, ja, gigantisch veel. Bijna iedere week wel. Mag ik hem trouwens ook proeven? Ja, tuurlijk. Het is 10 uur 's ochtends, maar goed, weet je, snert gaat er altijd wel in. Dit is nog best wel zwaar. Ja, het is toch redelijk dik van structuur, hè? Ik moet mijn mond niet branden. Ja. Oh, die is wel lekker. Kommetje Snertocht, waar komt die naam vandaan? Kommetje, nou we staan nu voor het Hotel Kom, dus het Kom. En we doen een ommetje, dus een ommetje, kommetje. En je krijgt, als je klaar bent, als je binnenkomt, dan krijg je allemaal een kommetje snert. De smaak moet je een beetje ouderwets zijn, zoals je moeder de soep klaar maakt. Een varkenspoot erin, lekkere stukjes vlees erin. En dan heb je een geweldig product. Nou, de mensen die genieten daarvan. Hier is een controlepost. Voor de wandelaars, zeg maar, en dan strepen wij het nummertje af, zeg maar, en dan kunnen wij ongeveer zien wat er binnen is geweest en langs is geweest. Vooral voor het einde van de rit, van lopen er nog mensen? Of, En hoeveel zijn er al geweest? een stuk of 50 zoiets. En jullie zijn vrijwilliger. Ja. Waarom doen jullie dat eigenlijk? Ja, ook omdat we het leuk vinden, zeg maar. En ja, we zijn eigenlijk gewoon zo ingerold, zeg maar, toen deze vereniging startte. Hoe komen jullie aan de vrijwilligers? Is dat niet heel moeilijk? Ik denk dat het vooral in de sfeer van de vereniging zit. De Oosterscheldestap is een gezellige club, wandelaars. Maar we hebben een constante groep met mensen die altijd wel zich graag aansluiten bij Oosterscheldestappers.
het? Ja, lekker. Het is lekker wandelweer. Af en toe een beetje vochtig, maar dat geeft ook niet. Hè? Beetje snotteren, toch? Ja, ook dat nog. Ja. Maar het is wel gezond. Heel gezond wandelweer. Ja, zeker weten. En doe het ook met plezier. Hoeveel kilometer lopen jullie? 15. Waar moeten jullie naartoe? Links of rechts? Oh, ja. Jullie hebben het allemaal al in de gaten al lang. Gaat goed? Ja, gaat prima. Waar komen jullie vandaan? Uit Sint-Maartensdijk. Oh, dus het is echt wel een beetje jullie dorps-evenementje. Ja. Is het ook echt... dit stukje nog nooit gelopen, dus was weer een nieuw stukje. Een aanrader? Ja. Toch elke keer bij het water, maar dat gaat goed. Maar gaat niet goed, hè, dit? Jullie moeten die kant op. Volgens mij was het onze schuld. Smaakt die? Ja, hij is heerlijk. Was het nou meer? Ja? Was het hier nog om te doen, al dat lopen? Jawel. We hebben een keertje toch nog best wel eventjes wat regen gehad, hoor. Ja? Ja. Waar? Ja. We hebben geen regen gezien. Nee, ik wel. Mijn jas is nog nat. Nou, nee, een klein beetje. Klein beetje. Dit is lekker, ja. Ja, is lekker? Ja, dat is prima. Een van de betere die u ooit gehad heeft? Nou, nee, dat mag ik nog niet zeggen, maar hij is lekker. Hoeveel kilometer heb jij net gelopen? 10 kilometer. 10 kilometer. Dat is wel heel veel. Hoe oud ben je? 7. En met wie heb je gelopen? Met Ruud. Met mij? Ja. Ja, supergezellig. Ja, wij lopen wel meer, hè. En, maar nu was het 10,2 kilometer zelfs, hè. Dat is een beetje meekomen. Ja, het kan heel... Nou, was erg moeilijk dit. Wat zei je? Het is een... Eitje. Ik kan echt geen sner meer zien. Wil jij nog, Olaf? Ik heb nog nooit. Geniet ervan.